Aan de bouwerij op het Ceylon zelf zou je net zeggen dat eronder manueel weer parkeerd worden kan. En zo zocht die vernijde parkeergarage eraan uit. Lucht, rondelijk en iepen. Een heel verschil met de oude situatie. Het is gewoon een totale metamorfose geweest. Van een donker, best wel voor sommige mensen ook eng hol 's avonds laat, naar een hele mooie, lichte, ruime parkeergarage. De parkeergarage ging in april 2009 dicht voor de 20 miljoen euro kostende verbouwing. Het ziet net al een keer mee. Ze waren de deadline van oktober 2010 net halen vanwege het winterwaar en de garage bleek vol asbest te zitten. En dat zorgde voor vertraging. Je ziet ook aan de bobbels die op de achterkant van de muur zitten. Dit is destijds in de grond gevormd. Dus het is ook gewoon uitgepuild in de grond tijdens het storten. Dus je ziet overal nog van die uitstulpingen van de oude bouw. Die zijn nu het nieuwe gedeelte. De oude man is er keihard werken om de garage zo gauw als mogelijk weer open te stellen. In november laat het er nog sabi. Nou is een beetje alles klaar voor de opening. Uitzondering is nog dat er in de garage nog 2 plakken binnen, achter mijn scheurelintie, waar de kraan van het museum en van de winkels Wenningen nog staan. Daar zijn grote betonnen funderingen, die zitten er nog in. Die blijven nog een man of 6 staan. Nou, daarna wordt dat in blokjes zaagd en oprommen. Hoe belangrijk is het om deze zo gauw als mogelijk weer open te krijgen? Ja, heel erg belangrijk. Vooral voor de ondernemers. Want die hebben ontzettend veel last gehad van die werkzaamheden de afgelopen jaren. En we hebben gezegd, die parkeergarage moet nu echt zo snel mogelijk klaar, zodat de loop ook in dat Zeiland weer komt. De weropening werd maar niet te mooi vierd met een moasbrachtje bij de winkeljuf van de Ceylon Passage. Vaak gewoon klanten in de garage net gauw genoeg open gaan.